En de eerste vrouwelijke psychiater, Kamlawati Nananpandey Jinguri, is afgelopen woensdag gepromoveerd tot doctor in de medische wetenschappen. Haar proefschrift is Pluralisme bij de behandeling van psychiatrische problematiek in Suriname. Een onderzoek naar de bijdrage van culturele verklaringen aan de behandeling van patiënten met psychische problemen. In een tot de laatste plaats gevulde Centrum Kerk presenteerde Nananpandey de resultaten van haar studie. De promovendus deelde haar gehoor mee dat ze in haar onderzoek zich meer op de culturele verklaringen had geconcentreerd. Deze verklaringen waren op transpersoonlijk of bovennatuurlijk gebied. De promotor van Nananpandey, professor Jack Menke, zei in zijn lofwoord dat ze hiermee psychiatrie een menselijk gezicht heeft gegeven dat afgestemd is op de Surinaamse culturele diversiteit. Aan de hand van een casus legde ze uit hoe ze een therapie verloopt. Op een van de afspraken belde hij af. Hij was iemand die echt therapie trouw was. En hij zei dat hij niet kon komen omdat hij last had van migraine. Dat hij last had van migraine had hij nooit eerder aan mij verteld. De daaropvolgende week belde hij weer af en ik adviseerde hem om op te komen ondanks dat hij migraine had. Bij het binnentreden zei hij: dokter, ik weet niet of ik in staat ben te werken. Omdat zijn hoofdpijn die dag zijn belangrijkste klacht was, zei ik: we gaan toch kijken wat we eraan kunnen doen. Ik liet hem contact maken met de hoofdpijn. En toen hij in de stoel lag en contact maakte met de hoofdpijn, fronste hij zijn voorhoofd. Op mijn vraag wat die frons wilde zeggen, vertelde hij dat hij een stem hoorde zeggen: hij is veel te goed om zoveel pijn te hebben. Dus er werd over Patrick in de derde persoon gesproken. Ik maakte toen contact met degene die over Patrick in de derde persoon sprak. En het was een stem die toebehoorde aan een man die overleden was in het academisch ziekenhuis de Paramaribo. Nananpandey deelde haar gehoor nog mee dat de entiteit haar ook vertelde dat hij ervoor zorgde dat Patrick de migraineaanvallen kreeg, maar dat hij wilde stoppen. De psychiater vond het wonderbaarlijk dat enkele jaren na afronding van de behandeling Patrick totaal geen last meer had van de migraineaanvallen. Ze besloot haar presentatie met enkele aanbevelingen. Aan het begin van mijn presentatie die ik aanpak met patiënten ook hulpzoeken in de traditionele sector, dat er een evaluatie gemaakt moet worden van het hulpzoekgedrag buiten de medische sector. Omdat dit hulpzoekgedrag niet altijd zonder gevaren is. Ook moet er incorporatie komen van communicatietechnieken over cultuur, religie en spiritualiteit in het curriculum voor medici en psychosociale hulpverleners. En de integrale psychiatrie zou een heel goede aanvulling zijn bij de behandeling van patiënten met psychische problemen. Aldus psychiater Kamlawati Nananpandey Jinguri, die afgelopen woensdag in de Centrumkerk is gepromoveerd tot doctor in de medische wetenschappen.